Verleg je grenzen, ga op expeditie mee. De warme zon verwarmt het strand. Het bos, de duinen, het is vrij, we gaan aan land. Dus knoop je hangmat aan een palmboom, sokkel hout voor het kampvuur. Maak een tocht over het eiland, maar pas op. Hou je ogen maar goed open, want dit is een avontuur. De expeditie daagt uit en ik ga door. Samen met je kant doe je een boel. Bouw je een slot en win je de race. Bij elk spel, dan weet je het al. Dit is de wigwam, de wigwam, de wigwam. Elke wigwamdag is altijd een feest, feest, feest. We maken veel plezier, dus ik dans, dans, dans. Kom op, samen kunnen wij het aan. Doe maar mee, mee, mee. De onrechtstocht gaat door, dus blijf dansen op expeditie. Dus ik ren op expeditie. Dus ik zwem, zwem, zwem. Oeh, er valt een kokosnoot uit de lucht met hoge snelheid op mijn hoofd. Ik pak een rietje en drink eruit. We zijn er klaar voor, kom je mee, we gaan op pad. Dus pak je landkaart en je knapzak, pak je pet en je kompas. Pak een tocht over het eiland, maar pas op. Hou je ogen maar goed open, want dit is een avontuur. Expeditie daagt je uit en ik ga door. Samen met je kant doe je een proef. Bouw je een vlot, dan win je de race. Bij elk spel, dan weet je het al. Het is de wigwam, de wigwam, de wigwam. Elke wigwamdag is altijd een feest, feest, feest. We maken veel plezier, dus ik dans, dans, dans. Kom op, samen kunnen wij het aan. Doe maar mee, mee, mee. De opleiding gaat door, dus blijf dansen op expeditie. Dus ik klim, klim, klim op expeditie. Dus ik bouw, bouw, bouw op expeditie. Dus ik zing, zing, zing op expeditie. Dus blijf dansen. Woe! Hey! Is de helft van de uitzending? Nog even de Love Boat Tune laten horen. Kan dat nu? Ja, we moeten er wel iets tegenover zetten, hè? Expeditieleider? Ja. Gwen was het, hè? Ja. Wie heeft de tekst geschreven? Deze is geschreven door 2 van onze vrijwilligers. Leuk hoor. Ja. Ja. Dus ieder jaar hebben we een nieuw liedje en ieder jaar hebben we een nieuw thema, dus zo blijft het altijd nieuw. Oh, want ik hoorde op een gegeven moment expeditie voorbij komen. Ik dacht, gaan ze dan elk jaar op Nee, vorig jaar hadden we Olympische Spelen. Elk jaar een andere... Ja, het jaar daarvoor hadden we Vrienden van de Wigwam. Dus toen kwamen alle oudere thema's toen terug. Die hebben de revue gepasseerd, omdat we maar 1 weekse vakanties konden draaien. Ja, wat volgend jaar in petto heeft, Dat is een verrassing. dat zien we volgend jaar wel weer. Verrassing. Ja? Weet je het al? Nee, echt niet. Maar dan ga je op je vakantie in Ierland over nadenken natuurlijk. Precies. Dan ga ik heel hard denken wat voor thema we volgend jaar gaan doen. Ja. Hey jongens, hartstikke bedankt en een waanzinnige dag. Dankjewel, gaat goed komen. Ik wil even reclame maken voor de stichting Ja, Sokas. precies. Ik wil net zeggen. Wij als stichting varen voor instellingen. Daalzicht, Koraal, Pergamijn. Iedereen die op afroep een keer een rondje wil varen. Ik vaar nu 2 uur met hun. Volgende week weer 2 uur met iemand anders. En de stichting heeft 30 vrijwilligers. En we doen 2-3 keer per dag varen. Vanaf april tot oktober. Wow. En al die 30 vrijwilligers die kunnen dus in principe de boot bedienen? Ja, want hier voert net nog iemand. Er zijn maar 2 boten. Ja, die boot is alweer weg, die is die kant op. Is mijn mede-expeditieprojectleider. Ja. Die zit op de andere boot. Cool. Ja. We zijn gewoon met z'n tweeën. Ja, Vandaag zijn we met 40 man en dat verdeeld over 2 boten. En wie had het trouwens? Ja, Vos. Jaap. Ja. Oké, Captain Jaap. Hoe lang daar sticht dat al? Ik doe dat nu een jaar.
Maar de stichting bestaat al. Ik ben vorig jaar met pensioen gegaan. Ja? En toen ben ik vrijwilliger geworden hier bij de stichting. En wisten voor die pensionering dat de stichting überhaupt Ja. Maar er zijn nog meer mensen nu die ook bij de stichting zitten. Ook als vrijwilliger. En die hebben mij toen gevraagd, als ze met pensioen is, wil ze dan ook bij de stichting. Oh, dus die had je er al in de wijk gezet? Ja. En hoeveel tijd in de week besteed ze aan de stichting? Variabel. Deze week heb ik 10 uur gevaren. Maar in juli heb ik niet gevaren. Dus afhankelijk van de vraag en aanbod. En hoeveel, je hebt twee van die boerten. Ja. En wie wordt de stichting gefinancierd dan? Ja, van die stichtingen. De stichtingen waar wij voor varen, die betalen daar een x-bedrag voor. Maar dan moet je dus ook het materiaal van onderhouden en benzine. En daarom wil ik reclame maken. Nou, voor deze stichting moet dat gerust. En vertel eens over die andere 29 vrijwilligers. Zien dat ook mensen die bijvoorbeeld nog maar 31 zien, zoals de meeste allemaal pensionado's. Ik weet er één dat een fulltime job. Nee, twee. Maar ik denk dat de rest allemaal pensionado's zijn. Okay. Dus. En wat duidt dat met tegen? Nou, dat soort trapjes maken? We zijn blije mensen op de boot. Die hebben nooit geen te Zanneke, die komt te laat of er is te vreugd. Dit is altijd blije mensen. En daar doe ik het voor. Gezamenlijk kan ik altijd aan de kop wegen. Zo is dat. Nou ja, Gwen zei net, als ik dan op paard ben geweest met zo'n groep, dan moet ik weer wennen aan de normale wereld. Het is maar wat ze normaal noemt. Het is maar wat je normaal noemt, hè, Gwen. Ja, ik ben niet zo normaal. Maar je hebt ook een soort van beperking. Ja, sowieso. Ja. Nee, maar ik snap helemaal wat je zegt, want ik herken dat. Ik doe ook vrijwilligerswerk, ook met mensen met een beperking. Ja. En als je dan een weekendje met ze opgetrokken hebt, dan moet je echt weer wennen aan de echte wereld, waarin niet iedereen gelijk is. Goeie dag zegt. En elkaar inderdaad als gelijke behandelt. Ja, wij doen dit een week en sommige periodes zelfs 2 weken achter elkaar. Dus het is altijd even wennen. Ja. Maar daar kun je wel heel lang op teren, hè? Ja, zeker weten. Met zeker deze weten. kanjers. Want je kunt altijd af en toe in je hoofd een laadje opentrekken. En dan kun je sowieso. En we hebben altijd foto's en filmpjes om naar terug te kijken. Dus het is altijd wel prima. En Jaap, hartstikke ervaring met mensen met een beperking voordat ze dit ging doen? 0,0. Niks. Was dat ook niet een drempel waar ze overheen moest? Nee, in principe hoef ik niks met die mensen te doen. Ik hoef alleen maar te varen. Dus en daar zijn de vrijwilligers voor. Dus. Maar uiteindelijk is het toch meer als alleen maar varen? Ja, tuurlijk wel. Maar in principe is het eigenlijk. Hè. Er zijn wel eens lastige mensen bij, maar dat is voor de begeleiders. Dus daar hebben wij niks mee te maken. Zit er ook wel eens een potentiële schipper tussen? Ja, af en toe eens neer, wat ik moet stomen. Een van de dames heeft ook al gevaren. We hebben allemaal al gevaren. Echt waar? Ja. Ja, het was wel even spannend hoor. Ja, vind je het gek? Je moet mij ook niet aan het stuur laten, maar... Maar heb je al gevaren? Nee, ik heb nog niet gevaren, want ik laat dat aan hun. Oké. Ja. Ik ben de hele week de leider en nu waren zij. 2 uurtjes is het, Jaap. Vandaag 2 uurtjes. Ja, en waar ziet je dan vertrokken? Hier in de jachthaven? In Hatenboer. Daar hebben we de boot liggen, bij Hermes. En daar zit ook de scouting zit er ook. Oh ja. Ja, door vanaf varen wij, daar liggen die 2 bootjes. Ja, waterscouts zien we al wel eens tegengekomen hier. Kan best vorige keer dat we op het water horen. Ja, daar zit ze op hete kolen, hè, jong. Ja, we gaan er goed op. Heb ze een cursus moeten volgen, even? Nee. Moet ze gewoon zonder vader? Ja, ik hoef geen vaderbewijs te hebben. Top.
Oké, nou hij is niet meer te halen. Zullen we er dan deze aflevering op doen gewoon met het... De Loveboat. De Loveboat. Goed luisteren. De kapitein stelt zich ook voor aan jullie, hè? Namens mij, gezagvoerder, heer Gele en zijn bemanning, heet ik u van harte welkom aan boord van Sloepke 3. De verwachte vaartijd is kort, we zinken naar verwachting binnen 1 uur. U heeft alle vrijheid op deze boot, maar de kapitein is de baas. Plassen, poepen en overgeven kan over de reling. Wel met de wind mee. Verder zoeken we nog een vrijwilliger die de taak van anker op zich kan nemen. Even melden dan bij de receptie op het Apollo-dek. Goede reis en behouden vaart. Ja, bedankt. Dankjewel.